Goedenavond, zondag 3 september. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Op de spoedafdelingen van ziekenhuizen, zoals hier bij Zorgzaam, gebeurt het regelmatig. Kleding die kapot moet worden geknipt om te zien wat de patiënt mankeert. Voor de zekerheid een foto maken en En dus is het fijn om vervangende kleding achter de hand te hebben voor de patiënten. We hebben die nodig voor zware ongevallen, als we ze heel snel moeten uitknippen. Maar ook voor oudere mensen die overgegeven hebben of diarree of andere dingen. En mensen met gewoon enorme fracturen of zo, waar we ook door de pijn ze snel uit de kleding moeten knippen. Ook in andere gevallen, mensen die te veel hebben gedronken, mensen die ook gevonden zijn. Ziekenhuis Zorgzaam is dan ook heel blij met de enorme donatie kleding die ze kreeg van een bedrijf in Terneuzen. Hier hadden ze nog wat over. Je moet zien wat voor jas, joh. Niet normaal. Wij proberen de kleding altijd duurzaam te verwerken of te laten verwerken. En dat gaat vaak naar bedrijven die dat schredderen en een tweede leven geven. Maar ja, in dit geval op spoedeisende hulp is het een tweede leven in het kwadraat. Duurzaamheid ten top. Met deze voorraad kan het ziekenhuis weer even vooruit en kunnen patiënten fatsoenlijk naar huis. In Zeeland zitten weer volop grote sterns. Dat zegt onderzoeker Mardik Leopold van Wageningen Marine Research. De vogelgriep heeft de laatste jaren flink huisgehouden onder de vogels, maar de Zeeuwse kolonies lijken zich razendsnel te herstellen. Veel jongvolwassen exemplaren hebben de vogelgriep in het buitenland overleefd. Omdat de broedende vogels massaal zijn gestorven, is er nu plek in de kolonies voor de jonge vogels en die kans hebben ze in Zeeland massaal gegrepen. Groede stond dit weekend in het teken van kunst. Op het Marktplein en in de zijstraatjes stonden 43 kraampjes met verschillende kunstwerken. Het nieuwe evenement, Groede uit de Kunst, is een soort opvolger van het voorgaande Groede Festival. Het was weg en iedereen zat toch zo van een beetje van, ja, goed, wat nu? De mensen worden het ook gewend in september natuurlijk. Toen was het tweede weekend, nu is het eerste weekend. Ja, ze vinden dat fantastisch. Duitse, Vlaamse en Franse kunstenaars kwamen op het evenement af. Maar ook kunstenaars uit de buurt waren er weer bij. Vroeger ben ik ook vaak hier geweest, met een kraam dus. Ik vond het heel jammer dat het er niet meer was en ik ben heel blij dat het weer terug is. Zo'n 2000 bezoekers struinden langs de kramen en kwamen niet met lege handen thuis. Ik heb een keramiek drukje gekocht, heel leuk. Ik heb net iets gekocht, een schilderijtje. Mevrouw heeft ook iets gekocht, dus het is echt leuk om te kijken en verschillende kunstenaars te ontmoeten. En naast kunst was er ook eten en live muziek tot 5 uur. De vismijn in Vlissingen wordt verkocht. De eigenaren, de gemeentes Vlissingen en Sluis, willen de aandelen verkopen aan de visveiling in Urk. Beide gemeenten vinden dat het exploiteren van een visveiling geen overheidstaak meer is. Ook neemt het aantal schepen dat vis aanbiedt bij de Zeeuwse veiling al jaren af. Bij de verkoop is wel afgesproken dat de visveiling in Vlissingen gewoon open blijft en dus niet verhuist. Honderden mensen zingen uit volle borst mee met ABBA. Het Amazing-concert, dat altijd werd gehouden als afsluiter van het Zeeland Nazomerfestival, is nieuw leven ingeblazen. Voorafgaand aan de singalong werden de magen gevuld tijdens Picnic in de Park in het Molenwaterpark in Middelburg. En werden de kelen nog even gesmeerd. Het is weer geweldig, hè? Gewoon ontzettend gezellig. Iedereen loopt hier lekker rond, ze heeft leuk eten gemaakt, is vrolijk. Ik vind het heerlijk. We zijn heel blij dat we hier nu kunnen zijn. En dus ik heb mijn barbecue eigenlijk meegenomen from Hollywood. Nou, het is ook wel weer een beetje een reunie. Je ziet dan ook bekende gezichten die vaak meedoen. De organisatie van het Zeeland Nazomerfestival stopte na corona met het organiseren. Nu is het terug met dank aan een van de deelnemers die jarenlang van de partij was. Ik heb vorig jaar zomer bij mijzelf in de tuin een picknick gehouden voor 50 mensen. En er waren hele enthousiaste deelnemers van Lions en Rotary Middelburg ook bij betrokken. En we zeiden met elkaar, waarom pakken we het gewoon niet zelf op en gaan we het opnieuw organiseren. En het is gelukt. We zijn hier vandaag en het is een perfecte picknick. Op de picknick kwamen ruim 200 mensen af, maar het gros kwam toch voor het Amazing-concert. Dat is echt het toetje. Dat is ook zo leuk met z'n allen. En
Ja, het is gewoon echt een leuk evenement. Die moeten we er echt inhouden met z'n allen. Buitengewoon gezellig. Het kan echt niet beter. Echt niet. Nee, we gaan nog niet naar huis hoor. We gaan nog niet naar huis. Het vakantiegevoel was vandaag helemaal terug, met bijna alles erop en eraan. Met natuurlijk soms al veel sluierbewolking, maar vooral de zon erbij. Met windkracht 2 tot 3 uit oostelijke richtingen. En met een duik in zee is nog niks mis, want het kustwater is nog op zomers niveau met 19 à 20 graden. Vannacht dan valt de wind landinwaarts weg en daardoor kunnen enkele mistbanken ontstaan bij minimumtemperaturen van 12 tot 14 graden. En morgenochtend is er lokaal ook mist in de eerste 1 à 2 uur na daglicht. Rond 9 uur is dat al weg. En dan krijgen we een zonnige dag met ook minder sluierbewolking dan vandaag. Maxima morgenmiddag van 23 tot 26 graden. Maar in de bebouwde kom wellicht nog iets hoger en meestal maar een zwakke oostenwind. Hoe warm wordt het dan verderop in de week? Wel warm voor begin september, want normaal is de maximumtemperatuur nu 20 graden. Maar vanaf dinsdag kan je denken aan 27 tot 29 graden en de 30 graden zal lokaal later ook al in beeld komen. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond.